Welkom bij Pessel en Bonen, welkom in Dito. Nou, Paultje, staan we nou met beide benen weer op de grond? Nou, eigenlijk met onze enkels in de grond. Ja. Ik moet je zeggen, Ab, ik vind het verschrikkelijk om naar te kijken. Er zit de laatste weken totaal geen voetbal in. Eigenlijk al vanaf Excelsior dat... Slecht waren, gewoon heel slecht. Ja. Daar hebben we de tweede helft alleen maar achter de feiten aangelopen toen. De eerste helft was redelijk, ook niet eens goed. Ja, daarna de thuiswedstrijd natuurlijk, Heracles die erbarmelijk was. Ja. Ook niet om aan te gluren. Nee. Toen kregen we Ajax uit. Oké, daar hadden we allemaal vrede met die 2-0 verliespartij. Aan de andere kant, als je nu gisteren ziet hoe kwetsbaar Ajax is, kan je gewoon zien dat wij daar niks gedaan hebben. Nee. En wij hebben verleden week al stellig gezegd van, we zijn er geweest, maar eigenlijk waren we er niet. Ja, klopt. Nou, dan krijgen we afgelopen zaterdag in Almere. De wedstrijd is nog geen 4 minuten oud. Meneer de Avers loopt weer te wandelen. Net zoals in de wedstrijd tegen Excelsior met Driouwi. Ja. De buitenkant laat hij open, 15 meter. Hij laat die jongen helemaal doorkomen tot aan het strafschopgebied. En dan schiet die bal erin. Ja. En je staat weer met 1-0 achter. Daar breng je iets wat mij eigenlijk al eigenlijk het hele seizoen al opvalt. Hè. Nogmaals, ik zeg maar eerlijk, ik heb geen bestand voor voetbal, dus ik weet niet waarom ze dat doen. Maar het valt mij op, hè, dat vooral de Avers, die heeft het heel erg... Hè, die komt heel stoer naar zijn tegenstander toe lopen. En dan op een meter of 3-4 stopt hij met lopen. Dan gaat hij een soort... Wat is dat? En het is eigenlijk geen man op man verdediger. Nee. Omdat hij bang is dat hij uitgespeeld wordt. Hij is een zonedekker. Ja. En als je een zonedekker bent, dan moet je rekening houden dat hij over je heen komt. Ja. Nou, dat zijn we nu een keertje of 7-8 zien gebeuren dit seizoen. Ja, ik neem aan dat Jans... in de wedstrijd na Excelsior wel tegen hem vertelde van... joh, godverdorie, hij komt aan de buitenkant... en hij kan 40 meter uiteindelijk die sprint aanzetten. Ja. En jij loopt alleen maar achteruit. Nou, achteruit lopende voetballers zijn kwetsbaar. Ja, dat klopt. Nou, afgelopen zaterdag, je ziet het. Als hij hem naar de buitenkant had gehouden... had hij een slijding in kunnen zetten. Ja, had hem kunnen dwingen om aan de buitenkant te blijven. En Jens had de binnenkant af moeten dekken. Maar die liep te wandelen ook. Dat vind ik eigenlijk, gelijk daar maar op terugkomend, die speelt 3 keer een waardeloze invalbeurt. Victor Jensen. En dan krijgt hij, omdat hij 3 keer niet goed heeft gedaan, mag hij de 4e keer gewoon in de basis starten. Ja. Ik vind het uniek. Ja, ja, is het nou, ja ik ben het helemaal met je eens trouwens. Is het, kijk, en we zijn natuurlijk heel tevreden over Ron Jans als trainer, maar hij moet nu toch wel op gaan staan om te laten zien... wie Ron Jans is en die neergaande spiraal in de prestaties doorbreken. Ik ben nou heel nieuwsgierig. Wat is nu het systeem wat hij speelt? Ja. Ik kan het niet ontdekken. Nou is voor afgelopen zaterdag misschien de excuses dat veld embargo was. Het was zo slecht. De bovenlaag ligt los. Maar speelde hun op een ander veld. En hij begon over, misschien dat jij me dat kan uitleggen, want hij begon over... Ja, maar hun spelen alleen maar de lange bal. En wat deden wij? Wij deden toch exact hetzelfde? Van de Horen met viergever wisten niet hoe snel ze die bal naar voren moesten peren. Heel snel op Lammers aansluiten. Dat was trouwens weer de enige die wel redelijk speelde. Die kreeg toch wel weer een paar aardige schuppen voor zijn donder. En de scheidsrechter, wat mij betreft, mag die daar wel eens een keer wat korter op gaan zetten. Want die jongen krijgt wekelijks echt schuppen. Nou was er wat commentaar op die scheidsrechter. Hè, dat hun vonden dat hij die doelpunt van FC Utrecht moest afkeuren. Want er was een hoofdvond. Nou, ik heb het 4 keer gekeken. Ze lopen gewoon tegen elkaar aan, die 2 spelers. Uiteindelijk, ze schampen elkaar af. Ja. Ze lopen niet eens tegen elkaar aan. Ze schampen elkaar. Dus hij heeft hem misschien wel geraakt. Ik denk het zelf niet. Maar al zou hij hem wel geraakt hebben. Er zit geen Utrecht speler tussen. Nee. Dus uiteindelijk hebben wij daar geen schuld aan. Nee. Dus ik vond het een juiste beslissing van de scheidsrechter. Maar stel dat hij nou afgekeurd had, dan hadden we tot de kerstdagen kunnen blijven voetballen, hadden we nog niet gescoord. Hadden nooit gescoord. Nee, dat ben ik met je eens. Nee, vind ik ook. En ik vind dat er ook in voetbal op zich wat moet gaan veranderen. Ja, dat ben ik helemaal. Maar goed, Iqbal is denk ik eventjes, die volgens mij nog niet helemaal fit. Of, maar die doet even niet meer mee. Hè. Die is... Naar Torenstra, die werd op de bank gehouden. Ja, die had last van zijn lies. Ik snap wel, als je dan op zo'n veld wat loslegt, dat je dan daar geen risico mee wil nemen. Dat heeft hij ook uitgelegd naar de hand. Dat hij zegt van, ja, ik wil Torenstra nog wel een paar wedstrijdjes gebruiken dit seizoen. Ja, oké. Ja, goed. Ja, nou goed, nu gaan we dan thuis NEC. En NEC is, mogen we wel zeggen, echt in vorm op dit moment. Luister, de club van Wilco, die doet het fantastisch. Ja.
hebben goede spelers ingekocht. Spelen wekelijks hoe ze moeten voetballen. Ja. Spelen gewoon aanvallend voetbal. En ze gaan ook wel eens een keer de bietenbrug op. Maar ze blijven hetzelfde spelletje spelen. Ja. Nou, ze hebben uiteindelijk de finale van de beker bereikt. Ja. Staan nu op een hele mooie zesde plaats. Ja. Dus ja, bij hun zit op dit moment de winterronde. Ze hebben Ajax in het vizier. Eén punt. Ze hebben ze in het vizier. Dus ze moeten hier toch proberen weer de overwinning mee naar huis te hebben. En het mooiste zeg ik, ja, eigenlijk wel. Het mooiste is aan die trainer. Die laat ze niet gek maken ook, hè, die Pepijn. Hè. Maar weet je wat het mooiste is? Hij stond eerst op de nominatie om eruit getrapt te worden. Die wedstrijd die hij won, hè? Als hij die gelijk gespeeld had, was hij eruit. Maar het maakt hem niks uit. Hij heeft zijn idee en hij houdt daar aan. Dat vind ik wel mooi. Ik moet eerlijk zeggen, ik vind NEC leuk om naar te kijken. Ja. Hè, wij zeiden, de eerste wedstrijd hebben we nog iedere keer nek. Ja. Maar ik vind nu toch wel dat we met respect over NEC mogen praten. We gaan zeker, nou hou ik het op nek, want die beschaar ik zit alweer te kijken natuurlijk naar ons, hoe we zitten. Dus dat, maar ja, we moeten daar winnen. Maar hoe gaan we dat nou doen? Want zo lekker zijn we natuurlijk niet. De echt een hele goede nummer 6 hebben we, Prupper. Ja? Die is geblesseerd. Die staat er niet in. Dus daar hebben we uiteindelijk wel op het middenveld een kans om uiteindelijk dat middenveld eens een keer in handen te krijgen. Ja. En van daaruit te gaan voetballen. Alleen, ik zelf zou het niet weten, Ab, wie ik nou als links en als rechts buiten neer moet zetten. Nee. Als je nou afgelopen zaterdag weer die Boes iets ziet lopen. Ja. Weet je waar ik doodziek van word? Van die bewegingjes die hij maakt. Ja, van als iemand een bal verkeerd geeft of dat. Ja. Hij geeft er 30 per wedstrijd verkeerd. Ja. En hij staat maar zo te wijzen met dat ding. Ja. Nou, ik had je even nodig gehad. Hè? Ja, dat klopt. Dat zal ik je vertellen. Ja. En kijk, zo gauw, zolang hij beslissend is. In passen, assisten en doelpunten mag hij voor mij een hele grote bek hebben. Ja. Zolang hij daar nog maar 2 assisten hebt in een heel seizoen als linksbuiten, nou, dan hoef je voor mij niet zo gaan. Ik heb het gevoel dat hij wel onomstreden is. Nou ja, dat mag dat ook. Heb ik. Dat mag, maar dan moet je eigen bewijzen. Ja. Ja, en dan moet jij niet denken dat je er iedere week wel in staat. Alleen die rechterkant, wie moeten we daar nou gaan neerzetten? Ja, die Rambo is geblesseerd. Als Boet nog niet hersteld is, hè, dan wordt dat gewoon heel lastig. Ja, die Boet missen we wel, hoor. Ja, die missen, ja zeker, hoe die de laatste wedstrijden natuurlijk speelde. Ja, nou, de Jans hebben in ieder geval een keuze gemaakt met de keeper. Hè, dus voor die Brandenhorst is het nou wel duidelijk dat hij nummer 2 is. Hè, ja. Daar heeft hij Baker. Nou, ik denk dat Torenstra weer gaat spelen tegen NEC, denk ik. Ja, dat denk ik ook. En ik hoop dat hij het middenveld wat evenwichtiger maakt. Bozegan gewoon op zijn eigen plek, dan moeten we thuis van NEC moeten we wel kunnen hebben. Ja, dat denk ik ook wel. Ik wil toch even nog terugkomen op wat er ook deze week is gebeurd. Hè. Ik vind altijd, zeer veel respect voor Thijs van Es tegenwoordig. En die probeert altijd een goed gastheer te zijn in ons stadion. Hè. Als je tegen Feyenoord bijvoorbeeld kijkt. Blijkt er dan dat die krijgen 1200 kaarten en die zitten ook door het hele stadion heen, wat ik eigenlijk heel raar vind. Maar dan moeten wij erheen en dan krijgen we er weer 400. Ja, Ab, weet je, wij willen iedere keer het liefste en braafste jochie van de klas zijn. Ja. Hier hebben ze geprobeerd om uit te breken. Ja, zijn, ja. Gelijke monniken, gelijke kappen. 400? Jullie ja, ik geef dat ze daar iets in die wc's hadden gesloopt, geloof ik daar. Hè. Ja, daar gaat het over. Wat het ook is. En laten we, vandalisme vind ik helemaal niks trouwens, want dat moet juist achterwege blijven. Ja. Ik vind juist dat onze supporters dreigen de laatste tijd hartstikke goed hebben gedaan. Ik kan er niks van zeggen. Nu dan weer 2 van die kleine klote incidenten. Ja, ik vind dat Thijs ook wel een keer met zijn vuist op tafel was. Ja, dat vind ik ook. Ik vind, en als wij met z'n tweeën op de Maastribune zitten bij Feyenoord, ken niet dat. Dan worden we er gewoon afgehaald. Nee, maar dat kan ook niet. En hier zitten ze door het hele stadion heen. Ja, we worden vanzelf al gelinst dan. Ja, dat vind ik ook. Dus ik vind het een slechte zaak. En nogmaals, het is... Maar daarop terugkomend, Ab, hè, over dat hele supporters gebeuren. Als ik dan zie dat de KNVB nou die Pauw wil aan gaan stellen, hè, als man voor veiligheid en dergelijke. Dat is die oud-politieagent is dat, hè? Ja, hoofdcommissaris. Ja. Maar die heeft in alle stadions, hebben van de week spandoeken gehangen, met dat de Pauw niet gewenst is. Nee, zijn de KNVB nou zo achterlijk? Dat ze denken, niemand wil hem, maar wij doen het lekker wel. En waarom is je niet gewenst dan? Nou ja, dat die man, die werkt echt toe naar geen uitsupporters meer bij wedstrijden. En daar is hij ook fervent voorstander van. Daar heeft hij ook een half jaar geleden al geroepen. Maar ja, toen wist hij al dat hij bij de KNVB zou komen. Want anders ga je dat dan niet roepen. Want je gaat niet zomaar uit je eigen zeggen, er moeten geen uitsupporters meer mee. Nee, dat wist ik niet eens. Ja, dus die Pauw, nee, dat moet je maar kijken. Elke wedstrijd hing er wel een spandoek.
Ja. En ik hoop dat de KNVB daar nog wel even met een ander oog ook naar kijkt. Want ik denk dat die man een en ander ellendige tot heeft. Ja, of de KNVB gaat het ook vinden natuurlijk. Dat zou kunnen zijn dat de KNVB zo iemand zoekt om dat te gaan verwezenlijken. Dat kan het nee, dat zou de achterliggende gedachte kunnen zijn, Ab. Maar ja, zeg dat dan gewoon. Ja. En schuif dan niet iemand tevoren die uiteindelijk dat bewerkstelligen ja. moet. En die dat eigenlijk een half jaar geleden al gezegd heeft. Ja. In het kader daarvan nog, afgelopen zondag speelden de dames van Utrecht thuis. Dan had een jongen had heel mooi spandoek zo neergehangen, Mol 6 ja, Utrecht, gezien, ja. Legend. Ja, die moest die van de hoofdbeveiliging, moest dat verwijderd worden. Dus die jongen zegt, ja waarom? Die kon hij niet vertellen, maar het bord, hij moest eraf. Ja, wow. Nou, ik had daar een mooi stukje over geschreven op Facebook. Nog geen 10 minuten later belt junior, die witte, Robert. En die zegt, Paul, luister, dit is een misverstand. Dit had nooit mogen gebeuren. Nee, ja, begrepen, het bord wordt nu weer teruggehangen. Ja. En ik hoop dat het hiermee af is. Dus ja. Ik moet wel zeggen, er wordt in ieder geval heel snel en accuraat ja. wordt erop gereageerd. Ja. Dus ik moet zeggen, dat heb u zich wel goed onder de, ja, in de hand. Dat, en ik wil er even wel wat over zeggen. Want het blijkt, dus eventjes, dat heb ik van Job, hè, de, ja? van de 030 groep. Het blijkt dat elk post, of noemen ze ook weer, spandoek, ja, spandoekie. Wat opgehangen, eerst gekeurd moet worden. Op zowel brandveiligheid als wat erop staat. Nee, maar en dan krijg je een certificaat. En als dat certificaat er niet is, mag je het niet ophangen. Dus daar had het ook iets mee te maken. Alleen dit sloeg natuurlijk helemaal nergens op. Dat had er ook mee te maken. Nee, Ab, dit is een doel wat al 3 weken gehangen hebben. Ja, dat heb ook bij de thuiswedstrijd. Ja, maar dan moet er een certificaat zijn. Maar als je dat certificaat niet hebt, dan mag je eigenlijk geen spandoek ophangen. Dat is. Ik vind het ook raar, maar dat is een van de achterliggende gedachten. Van dat moet eerst gekeurd worden voor brandveiligheid en weet ik veel wat allemaal. Nou ja, het is in ieder geval netjes opgelost. Het is netjes opgelost. En dat is het belangrijkste. Vind ik ook. Nou ja, dan gaan we maar. Voor de rest hebben we nog wat... Nee, eigenlijk niet. We hebben alles wel besproken. Ik heb gisteren gekeken naar die dames van Utrecht tegen Ajax. Ik ook. Vond het veld er mooi bij leggen. Redelijk. Alleen bij de dugout voor dat hele stuk, daar kennen ze er wel uithalen, zeg ik. Oké, okay, ja, maar ik dacht maar mezelf, nou, het ziet er niet uit. Ik vond trouwens de dames, zeker de eerste helft, verdienstelijk voetballen. Ja. Kwamen een paar keer goed erdoor. En het stadion zat leuk vol. Gevuld. Ja, ja, ja. Hè? Dus, ja. Leuk. Nee, dat is wel ook wel een leuk puntje om uiteindelijk mee af te sluiten. Nou, dan gaan we maar naar onze voorspelling. Hè? Aankomende zondag 2:30 gelukkig weer. Mooie tijd. Ja, goede tijd. Tegen NEC, tegen Wilco Verschaik. We mogen die niet verliezen, alsjeblieft. Want dan krijgt die Verschaik de hele week aan mijn koken te horen. Ja, weet je, na afloop komt hij altijd even een biertje halen. Maar als die wint, dan zet ik toch een glas azijn. God, schrikken we naar de mama niet hebben, hoor. Terugkomen tot de wedstrijd. Wordt moeilijk. NEC vrij uit voetballend. Wij moeten ons hervinden en herpakken. Ik denk dat wij met 2-1 gaan winnen. Ik denk ook dat we winnen. En ik zou mijn god niet weten wie die 2 moet gaan maken. Ik denk dat we met 2-0 gaan winnen. Alleen ik vraag me wel af wie die 2 gaat scoren. Dat maakt eigenlijk niet uit, Ab. We moeten nu die 3 punten om bij te blijven bij die nummer 6 tot en met 9. Ja, ja, ja. En want dat wordt natuurlijk wekelijks een draaiorgel. Ik begreep ook dat het heel belangrijk is omdat je 6 of 7 wordt. Want ja, de thuiswedstrijden. Die krijgt het, want je speelt nu maar de play-offs nu maar 1 wedstrijd. Ja. Hè? Ja. En de hoogste in de rang, die krijgen ze thuis. Ja, klopt. Dus dat is heel belangrijk dat je 6 of 7 wordt, dan mag je thuis. Ja, maar we hebben nog een mooi rijtje thuis. Hè. Als je dat dan ziet, hè, NEC, Go Ahead, natuurlijk Sparta nog thuis, Vitesse nog thuis. Ja. Dus we hebben wel Zwolle nog thuis, dus 5 mooie thuiswedstrijden. Waar we in ieder geval die punten in huis moeten houden. Ja, dat moet zeker gebeuren. Oké. Okay.